jongens, ik weet niet hoe ik het gedaan heb, maar ik heb gewoon, of ik ben gewoon weer mijn geheugenkaart vergeten. Goedemorgen lieve mensen, ik ben gebroken, ik kan niet meer. Ik ben zo moe en ik moet al vroeg uit. Nou ja, in ieder geval, althans ik moet er niet vroeg uit, maar ik moet altijd vroeg wakker zijn omdat ik niet zo snel kan opstaan. Dus dat is echt een drama. Maar goed, mijn grootste nachtmerrie was er gisteren. Ik had per ongeluk mijn YouTube-kanaal verwijderd. Ja, dat is mijn telefoon die weer een update heb. Ik had mijn YouTube-kanaal verwijderd. En als het goed is die wel weer terug. En dan is dat een heel groot probleem. Tevens ben ik ook het tweede YouTube-kanaal begonnen. En die heet Rampenplan. Dus daar kunnen jullie allemaal op abonneren. Daar komen allemaal gekke filmpjes op. Niet serieus neembare filmpjes. Van A tot Z. Dus als jullie leuke filmpjes willen zien. Gekke filmpjes willen zien. Dan moeten jullie daar zijn. Dus Rampenplan. De link staat ook nog in de beschrijving onder het filmpje. En dan kunnen jullie je daarop gaan abonneren. Jongens. Ik weet niet hoe ik het gedaan heb, maar ik heb gewoon, of ik ben gewoon weer mijn geheugenkaart vergeten. Ja, dat kan ook. Sander doet dat wel eens hoor, ja. Vergeet gewoon zijn geheugenkaartje. Nou, wel fijn. Dus ik ben mijn geheugenkaart vergeten. Au, rijd zo over meteen zeg. Oh, even meteen met mijn stoel. Maar ja, ik ben dus mijn geheugenkaart vergeten. Slim. Ik was even weg. En het was een hele nuttige middag. Dus, nou goed, in ieder geval, ik ga zo hopelijk nog wel even de deur uit, want ik wil jullie wel nog iets laten zien, gewoon natuurlijk, wat ik doe. Ik wil niet de hele dag weer thuis gaan zitten voor jullie, want ik ben wel weg geweest, alleen jullie zijn nog niet weg geweest, dus, nou goed, komt wel goed, denk ik, dus ik hou alle wegen nog steeds open. Nu is het zo natuurlijk dat jullie weten dat ik mee ga doen verplicht, dat is niet goed. Ja, dat is een grensgevalletje. Maar jullie weten dus dat ik mee ga doen met het programma van Endemol. Althans, die kans is heel groot aanwezig. Nou ja, eigenlijk gewoon vrijwel zeker. Maar nu wil ik eigenlijk wel eens weten, hoe leuk vinden jullie dat? Joh, weet je wat? Laat het maar zien. En hoe kunnen jullie dat laten zien? Doe een blauw duimpje omhoog. Hier beneden onder het filmpje. Rechts onder het filmpje kunnen jullie een blauw duimpje omhoog doen. En als ik veel blauwe duimpjes omhoog heb, dan weet ik dat jullie het echt leuk vinden dat ik mee ga doen aan een tv-programma van Endemol. En dan weet ik of ik jullie daar echt in meeneem. Hè? Ik bedoel, de kans is sowieso natuurlijk heel aanwezig. Dat is de vraag. Maar goed, ik zeg gewoon even een blauw duimpje beneden doen, weidje. Dan kan je van mij een pom, dat ik dat heel fijn vind. Want ik hou van Dummy. En dat bedoel ik het natuurlijk niet in mijn kont, hè? Oh ja, jongens. En als jullie het dan misschien niet leuk vinden dat ik op tv kom, willen jullie dan alsjeblieft zoveel mogelijk duimpjes op voor dit kleine, schattige piepie van mij. Sleutelbos natuurlijk. Want... Bekouwen. Van de sleutelbos. Want, wat wil ik zeggen dan? Ik weet het niet. Gewoon even lijken, joh. Minimaal 20 likes, jongens. We gaan voor de 20. Dus jullie kunnen het kijken. Het is mijn achtergrond, staat vlog. Nou, kijkers. Ik lig op bed. Ik voel me slecht. Ik heb echt een heel raar gevoel. Alsof een soort wegtrekgevoel heb ik. En net ging het nog hartstikke goed. Had ik nergens last van. Ja, ik heb weinig geslapen, maar... Ik heb nog nooit zo'n last gehad als ik wat minder geslapen heb. Want ik werd helemaal zweterig en ook zweverig. Alsof ik weggetrokken en een beetje misselijkachtig. En ja, als ik snel, even wat probeer te eten, dan ga ik even op bed leggen. Maar misschien dat het daar neer, dat ik iets te weinig heb gegeten. Maar dat lijkt me sterk. Want ik kan te weinig eten, dat is not on. En ik denk, ik ga even op bed leggen, het trekt ook. Ik heb sowieso best wel last van mijn ogen. Ze zijn heel groot. Maar ja, die zullen slapen, maar een rotgevoel als je ogen dicht doet. Dat durf ik niet echt. Nou, zoals verwacht,
ga ik niet meer heel veel doen. Ik ga lekker zo slapen. Ik voel me niet zo goed natuurlijk. Dus bedankt voor het kijken naar deze vlog. Ik hoop dat jullie toch een duimpje omhoog willen doen. Ook al heb ik het eigenlijk vandaag niet erg verdiend. Goed. Ik hoop toch dat jullie dat zouden willen doen. Morgen gaat die weer goed worden. Geloof me. Morgen ga ik jullie weer vermaken. Tot morgen. Maar zo!